Hallo. Ja. Ja, veel plezier. Hallo. Weet je hoe dat mensen... Ik vind het mooi om, als ik naar een film zag, dat ik in een wereld te landen kom die ik net ken. En mensen te leren kennen waar ik net zo snel mee in contact kom. Dus heel vaak, ik op de televisie en in films, dat het in een Phoenix-locatie is of Amsterdam-West. En het hoe twietig is keer maar relatieproblemen. En mensen zoals jij en ik. Ik vind het fijn om bijvoorbeeld in dat soort randfiguren, godsdienstwaanzinnigen, criminelen, kunstenaars, die stimboeten de maatschappij en hebben vaak al een drama van zichzelf. Team Hilbert Hamid. Dat klinkt goed, of niet? Team Hamilbert. Wat? De Boel is een kwarte film, een tragicomische film, tenminste zo zeg ik het zelf. Het is ook een trage film, dat is ook wel een statement. Ik vind vaak dat films tegenwoordig ietsje videoclipachtig vaak snijdt worden. En ik vond het mooi, zeker ik, wat betreft de thematiek, want ik ga door twee mensen die op een lege camping in de winter zitten in de provincie. Dus het is ook een trage levensomstandigheid, een traag levenstempo. En dat doe ik onderstrepen met een trage montage. Het idee is eigenlijk dat die twee mensen die op die camping zitten, Hilbert, die wordt spelen door Tycho Gernand, dat is die kluisenaar, die zit er wat in zijn eentje, maar die kent één ding heel goed en dat is Sjör de Boel. En zijn idee is eigenlijk om uit zijn sociale isolement te reizen, toch een team te beginnen met die vluchtelingen. Die is die onttrainen om samen dan naar Frankrijk te gaan en daar heel te verzinnen, want dat kind daar, want het is een grote sport, kijk zoals bij het reitrieden, is dat in Frankrijk pétanque, zoals ze het daar noemen. En dat is een groot ideaal, zeg maar, dat wil ik graag. Wacht. De Boel is aan jou. Ik heb Tycho Gernand voor de hoofdrol en dat is natuurlijk net de minste, want die heeft hier al twee gouden kalveren binnensleept. Maar ik ken hem van vroeger, want ik heb vroeger een acteeropleiding voor jong mensen, voor cameracteren specifiek, toen ik hier 15, 16 was. Ik in Utrecht, dus de cirkel is Mooi Roeno. En daar ken ik hem van. Wij hebben maar z'n op die opleiding zitten. En ik heb na 24 jaar van mijn werk opbellen. Ik denk van, baat het niet en schaadt niet. En hij was heel meteen heel erg enthousiast. Omdat hij nou in deze film een rol speelt die normaal net zo snel tascode krijgt. Meestal de crimineelachtige types die hij doet. En wat steviger. De meeste mensen, als ik zeg van, hij speelt in die film, denken ze dat hij de crimineel speelt. Maar dat is dus niet zo. Hij is de slemiel, zeg maar, in deze film. Maar wat ik zei, hij was erg enthousiast. En die medeproducent die gelijk, want toen hij Tarzan hier, toen kreeg het project zeg maar een boost. Verder en ik ken elkaar al, wat is het, 24 jaar? Nee, 22 jaar. Dat is best al lang, ja, vanaf mijn 14 of zo. Ja, nee, meteen. En toen hij me vroeg voor dit filmpje, dacht ik, ja, dit laat ik niet lopen. Als ik met verder samen kan werken, verder als regisseur, heel graag. Dus dat was heel bijzonder. Ja. Wie jij en Sjör de Boel? Die maar denken om die tijd dat wij hier in Utrecht als jonge jongens gaan hier. Die heel erg creatief. Heel erg, was bij hem merks. En daarom denk ik dat hij zo'n veelgevraagd acteur is. Dat hij op de set, ik nog, maar een creatief proces bezig is. Dus juist heel veel acteurs die ik in de loop van de jaren voorbij commissioen heb.
die proberen zeg maar te Jan, waarvan zij denken dat wil de regisseur zien. En dat is bij hem ten dele. Ik wil Sa natuurlijk, hij wil mij natuurlijk, Jan wat ik graag wil. Maar hij probeert elke take weer zeg maar een soort van een orenkontwrijving op te zieken. Je staat met een professionele crew. Verder is ook gewoon de regisseur, maar je weet dat je in een soort groepje komt en je gaat een klein projectje doen. Dat is heel erg fijn. Je komt echt, het is een uitstap, echt een soort feest bijna. Nou, als je acteur bent is dit echt leuk om te doen. Ik hoop dat deze film zeg maar weer leidt tot iets oors. Het zou mooi zijn dat er weer een project uit voortkomt. Maar afhankelijk, ja, het is natuurlijk een autonoom ding. Ik bedoel dat gewoon. Die kwarte films zeggen wel vaak van mensen die schreeuwen. Voor als dan die grote roman is, maar eerst maar eens een kwarte verhaal. Dus daar heb ik het een beetje opgevat. Ik denk als ik nou die kwarte film, dat is wat oerzichtelijker, als ik dat voor de callboxen ken. Misschien kan ik het dan zo langzaam gewoon opbouwen naar een speelfilm uiteindelijk. Dat is eigenlijk het doel. Cheers.